zit een soort moesten. Ja, er komen steeds meer boven. Hè. Ze dachten niet eens minimum, maar ik dacht al, er komen zo wat hier. En als je dit nou net doorgaat, net onder water zet en je krijgt een zachte winter, nou, dan begint het fout hier wat te komen. Om zelfs water hier op het land brengen, dat is net heel dreig. Het gaat erom dat het water hier heel gauw voort. Het waterpeil is sowieso al leeg. Wat ga je de oorsdien hier, zodat je tot het water op krijgt is? Nou, we hebben al achter hebben we alle damen afsluiten en voor laten we instromen. En dan houden we het water hier. Krijg je een eigen waterpeil? Nou, dan hebben we water voor te pompen. Het probleem is als het waterschip wil altijd voor water afvoer. Maar nu is het probleem de wateraanvoer. Want die pompen 1500 kuub door. En dat kan ze nooit zo snel hier krijgen, dat water. Dat is hier een probleem, maar dat is op een heel soort plekken een probleem. Het waterschip heeft het gebied ingerucht op aanvoer en volle minder op aanvoer. Nou, en in dit geval moest dus wel een soort aanvoer hebben. Nou, en dat in combinatie met een naastgelegen polder die het heel leeg water heeft. En daardoor ik nog wat wegzeiging is uit het gebied. Dit is wel een heel kritisch gebied voor dit. Ja, je bent eens van de A4 en nu is het van de A4, hè? Ja, dat is wen. Maar inderdaad, als je zo'n actie hebt, maar een pomp met 50 kuub per minuut, ja, dan moet je heel veel water om voeren. En met zulke pompen krijg je een sleet. Soms in uren krijg je droegpompen. Ja, dat moeten we ook net hebben. Dan gaan de waterkanten onderuit. Dus als je dit soort acties doen willen, dan moeten de sletten goed hegelen wezen. Ze moeten genoeg capaciteit hebben. En dan moet net de lietse buizen in de daam zitten. Ja, waar we dat al hier verhoren als waterschip, dan gaat het miljoenen kosten. Het is een onderzoeksproject. Dus wij zeggen net van wij lossen nou alle droogteproblematiek op. Nee, maar wij willen wel zien wat helpt. Wat helpt om die moes te bestrijden en wat helpt om die droogte te voorkomen. En het mooie is dat je toch in je manier van werken beide problemen oplost. En dit is echt goed voor het wierdhoren van veen. Dus krijg je minder bodemdaling, krijg je minder CO2 uitstoot. Dus ja, alle maatregelen, het snijdt aan meerdere kanten. Ja, en dat doen we vooral onderzoeken. Dit lijkt het de efficiëntste manier om meerdere problemen op te lossen.